Op Skielge wordt je de 19e editie van de Berenloop houden. Een verslag van Frederik Wijma. Het is de 19e editie en het is de 18e keer dat atleten in actie komen. Alleen nog in 2013 werd de Berenloop afgelast vanwege striemen waarsomstandigheden. Via het grootste pad van de deelnemers docht mij om de hele marathon. 4248 deelnemers joegen haar op. Voor de marathon 686, waaronder deze man. En dit is Ivan Kamminga, de winnaar van Vlien hier. Jan Venhuizen leidt op dat stuit tweede. Hij won al eerder de Berenloop en op het derde plak zullen we Ben Stellingwerf. Maar het is Ivan Kamminga die voor het tweede hier op Riege de beste is hier op Skielge op de Berenloop. Nou, niet verkeerd moet ik zeggen, want ik heb vorige week in het Nederlands kampioenschap trail meegelopen. Dat was 37 kilometer met behoorlijk wat hoogtemeters. Nou, daar had ik toch wel een beetje last van. Rond 28 kilometer werd ik toch wel wat stijf. Dus dat hakte er wel in, maar ik heb nog goed geweerd. En daar ben ik blij mee. En bij de vrouwen gaat de titel naar Immi Auk-Kersbergen van Wommels. Ze rent haar eerste wedstrijd Berenloop, maar wint dus wel direct het goud. Dus ik begon met draven in 2000 en toen heb ik hem een keer gedaan. Dus na die tijd heb ik nooit een marathon gedaan, dus dit is wel een hele spannende test. Dus de eerste echte Berenloop is voor het goud? Ja, dus dan maak ik nog even landen. Ja.